trok men resolute kaart van de jongste lichting Belgische rockgroepen. De top of the bill zocht men dan weer in Skakeringen. 16 jaar nadat ze op Rock Torhout stonden, mocht het Engelse multiraciale gezelschap de Specials opnieuw hun bekende hits doen weerklinken. Dat er in de sporthal van Koekelaren geen kat opdook voor het vijfde motorfestival zou gelogen zijn. Maar toch hadden de organisatoren op een ruibere publieke belangstelling gerekend dan de kleine 300 toeschouwers die nu de kassa passeerden. De gloriedagen van hoofdact, de Specials, liggen dan ook al een eind achter ons. Op het eind van de jaren 70 en begin de jaren 80 reigde deze Engelse ska-groep de hits aan elkaar. Vandaag is het een gezelschap dat teert op nostalgie. Zanger Terry Hall en songschrijver Jerry Demmers zijn er dan ook niet meer bij. Toch blijven er nog vier groepsleden van de originele bezetting over. I think we're a bit more fun. And we're a lot older and hopefully a bit wiser. I mean, we still have the same message. We still play most of the same songs. And I think we have a bigger audience now abroad than we did before. Vooral in Amerika schijnt er momenteel een opleving van de ska te zijn. In elke grote stad is er een bruisende ska-scene en daar spelen de Specials gretig op in. Binnenkort trekt dit ensemble, dat altijd geijverd heeft voor het vreedzaam samenleven van blank en zwart, opnieuw naar de Verenigde Staten. Gisteren was het evenwel de beurt aan Koekelaren om te dansen op bekende hits als Too Much Too Young en...